Er kan al wel geschaatst worden, zoals hier op het Museumplein in Amsterdam. Maar ja, dit soort baantjes stellen natuurlijk niet zo heel veel voor. Liefhebbers, zoals de schaatsers bij ijsbaan De Meent in Alkmaar, wachten eigenlijk maar op één ding: natuurijs. U snakt zeker ook een beetje naar natuurijs? Het zou geweldig zijn, maar helaas, de laatste jaren zit het er niet meer in. U heeft uw winterjas zelfs helemaal thuis gelaten. Ja, het is nu erg warm op het ijs. Het zweet staat nog op onze rug eigenlijk van een uurtje schaatsen. Snakken jullie niet naar natuurijs? Nou, ik zou het wel leuk vinden. Ja. En daarom blijven we dit doen, tot als er natuurijs komt, dat we durven. Ja, we hebben nu 5 jaar een beetje winter gehad. En dat was eigenlijk steeds te kort. Maar om nou eens een goede winter te hebben, dat je ook nog eens een keertje de Elfstedentocht kan rijden, dat zou wel leuk zijn, ja. En ook ijsmeester Jan Koenen uit Jisp zou de ijsbaan liever vandaag nog openen. Dus toch maar even een kleine inspectie. Hoeveel centimeter zit er nou weer aan? Luister dan naar ijsmeester Jan. Het is lekker groen hier. Ja, het is toch helemaal niks natuurlijk, hè? Dat is de kieft en de grutte zo net weg, bij wijze van spreken. Kijk, zolang dit nog kan, is het natuurlijk foute boel, hè? Nou, dat hoeven we nu nog niet te doen. Nee. Voorlopig kunnen we het even schudden. Maar ja, wie weet.